In 1904 verhuisden Salomon Schmid en Penigitel Schmid-Schnitzer van Polen naar het Duitse Ruhrgebied Oberhausen, waar ze een gezin stichtten. Max, het eerste kind, wordt in 1923 geboren. Zijn broer Emiel een jaar later. In 1926 en 28 breidt het gezin zich uit met dochters Vita en Erna. De geboorteplaats van David, het jongste gezinslid uit 1933, is Maastricht. Een jaar eerder vluchtte de familie uit Oberhausen omdat het geweld tegen Joden aldaar toen al ondraaglijk werd. Op de beletage van zijn woning in de Kapucijnenstraat 96 begint vader Salomon een meubelzaak. Hier waren ze een paar jaar veilig en konden de kinderen ongestoord naar school gaan. Ik liep iedere dag langs het huis van Vita Schmid en samen gingen we naar school in de binnenstad van Maastricht. We liepen altijd langs de synagoge en zo door naar de binnenstad, naar de Lenculenstraat. Daar was de openbare lagere school. Vita was een beetje teruggetrokken en rustig meisje. De meubelwinkel was altijd op vrijdag dicht vanwege de voorbereidingen van de Sabbat. Zo herinnert Henriette Retrou zich Vita, haar 12-jarige vriendinnetje, in de komende jaren. Ook neef Morris Schnitzer, auteur van My Three Selves, die de oorlog heeft overleefd, kan zich de familie goed herinneren. Zoals zijn ontmoeting met Pini, zijn tante Gusta, in 1938 in een Rotterdams opvangkamp. Ze was ontzettend lief en humaan. Ze heeft zich ontzettend ingezet om de familie uit Duitsland veilig over de grens te krijgen. Gusta haalde zelfs familieleden op in Duitsland met de auto van de zaak. Het huis in de Kapucijnenstraat werd een toevluchtsoord voor gevluchte familieleden. Zo woonde Ida Korner, de zus van vader Salomon Schmid, een paar maanden in de Kapucijnenstraat. In 1942 is ook Maastricht niet meer veilig voor Joden. En heeft de familie een meningsverschil met Morris. Die wil vluchten met Max en Emiel, maar vader Salomon verbiedt het. De gemoederen lopen zo hoog op dat het Morris nu, na een duizelingwekkende vlucht veilig in Canada, nog steeds verdrietig maakt. 4 maanden later, op 11 november 1942, bellen 2 agenten, waaronder inspecteur Kraai, in Burger aan in de Kapucijnenstraat, om de familie Schmid op transport te stellen naar Westerbork, waar ze een paar maanden zouden verblijven. Op 16 februari 1943 worden Max en Emiel naar Auschwitz gedeporteerd om onder gruwelijke omstandigheden te werken. De bijna 20-jarige Max wordt op 30 april 1943 vermoord. Zijn 19-jarige broer Emiel wordt 7 maanden later, op 30 november 1943, vermoord. Transport nummer 64 naar vernietigingskamp Sobibor vertrekt op 18 mei 1943 met 2511 personen, waaronder de overige 5 gezinsleden Schmid. Salomon, Pinigitel, Vita, Erna en David worden meteen bij aankomst op 21 mei 1943 vermoord. Van de gehele trein zou niemand van de 2511 mensen terugkeren.